Wie verwacht dat zanger Phil Collins in een Rolls-Royce of een Bugatti zou rijden, die heeft het mis. Dit is de oldtimer van de legendarische popster. Een Austin A35, zo'n beetje grijs-groen. En hij was te koop, want de auto is vandaag voor €9.000 verkocht op de klassieke autobeurs Interclassics in het MEC in Maastricht. Ja, leuk autootje. Ja, lekker klein. Ik vind het een leuk karretje. Ja, vind ik geweldig. Het feit dat hij van Phil Collins is geweest. Daarom komen we ook kijken. Geen glitter of glamour, maar gewoon een klein autootje is het. De Austin A35. En de Britse popmuzikant Phil Collins, onder andere bekend van de band Genesis, die was vroeger eigenaar van deze wagen. Ja, dat zeggen ze ja. Ja, het zal wel. Misschien toen hij net zijn rijbewijs had. De bezoekers van Interclassics in het MEC in Maastricht konden er vandaag nog even van genieten. His father drove an Austin A35. He was a big Austin fan. Maar zo rond de middag ging de klassieke auto onder de hamer. And 8,000 is the next bid. 8,000, thank you. It's with you at 8,000. And 9 now. Okay, 8,500 with Michael. 9,000, thank you. Thank you. Thank you for your bidding. 9,000, it's with you at 9,000. We all done at 9,000? Yeah, fair warning. Thank you, your lot, sir. Thank you. Het Britse veilinghuis Coys verkocht de auto van Phil Collins vanmiddag in Maastricht voor €9.000. Voor de prijs is het een ontzettend leuk autootje. En het feit dat hij van Phil Collins geweest is, als liefhebber van Phil Collins, is het voor mij een hele bijzondere auto. Een redelijke prijs, ja. Ja, niet te duur. Nee. Er staan er ook van 90.000, daar heb ik niet aan. Ik ben bang dat als je met zo'n ding aan het rijden komt, dat je toch meer aan het sleutelen bent dan, dan aan het rijden. Ik rij liever. Een interessante auto om te hebben, maar niet om te rijden, denk ik. Dus dat is het. Voor een muziekliefhebber. En voor alle muziekliefhebbers of autoliefhebbers die nog op zoek zijn naar zo'n antieke wagen, de klassieke autobeurs Interclassics in het MEC in Maastricht duurt nog tot en met komende zondag.